Wij vinden als parochie dat er sowieso plaats moet zijn voor een asielzoekerscentrum hier in Dokkum. Dat wie de onleiding van de Pax Christi-parochie van de Rooms-Katholieke Kerk in Dokkum om een openbrief aan de gemeente Noord-Est-Friesland te sturen. De pastoor leidt uit hoe en waarom het zij er zou instaan. In elke vreemdeling die je opvangt, zegt Jezus eigenlijk, daar vang je mij mee op. Dus het zou toch wel heel onchristelijk zijn om dat te negeren, om dat te zeggen van ja, dat is niet belangrijk voor ons. Wat doe je dan met je christendom? Is dat iets voor wat in de kerk plaatsvindt? Of is het iets wat ook wel degelijk maatschappelijke betekenis heeft? En daar geloven wij in dat dit een terrein is waar wij ons als kerk heel duidelijk op moeten laten horen. Verheijen vreegt hem ook af of de kaar voor een draagvlakonderzoek wel zo handig wie. Ik vond het niet handig gezet. Want nu zegt de burgemeester ook van ja, maar het is geen referendum. Maar ja, als je mensen om hun mening vraagt, dan zul je daar toch wat mee moeten doen. Dan moet je niet zeggen van ja, dit past ons niet en nou doen we er niks mee. Dus eigenlijk ben je met een verkeerde gemeenteraad, moet ik zeggen. Die is met een verkeerde zet begonnen. En nou zitten ze natuurlijk omhoog van ja, wat moet je daar nou mee doen? Kun je dat negeren wat er uitgekomen is? Ik denk dat dat heel moeilijk gaat worden. Tijdens het debat in de gemeenterie zullen de verhoudingen onder de partijen echt duidelijk worden.